Yo gasten, we zijn hier vandaag weer met een nieuwe vlog en vandaag krijg ik mijn dags worsten. Want ja, jij is weer de vullie. Man toch. Hallo, we gaan eraan beginnen, nee? Voilà, en wat je kan zien, staat nu hier gepasseerd. De Lubas is ook van de partij voor te controleren dat het al in orde is. En ja, ga ik gewoon beginnen met een goed af te spijten. En ja, een beetje eten en doen. Pas maar op Lubas, af en zo af te spijten. Ja, en probeer ik ook niet te veel in de luchtfilter te spijten en te doen, ja. Oh la la la. Dat spel doet weer raar, hè. Dat maakt niet zo. Ja, hoe dat de snaar doet, ik moet dat voelen, ik heb dat af. Ja, voilà zo gasten. Jij is een beetje afgespeeld, hè. Nu heb ik een goed inzicht met de snelle maar water. Dit zit er ook een beetje kustproducten in, like van Monto, maar ja. Dan kan het ook en kwijt pezen. Kijk, ben ik hout en ik heb nog niet zoveel in de kust. Minder rommeren. En maar ja, ik weet niet hoe dat allemaal moet. Vast ik dan een beetje aan, nee. Ik heb wel gehoord dat er zin die zeggen, je moet daar nog een draaien aan de kust. Holt water blijft er toen deuren. Maar ja, ik zit er toch met het probleem. Met een petel, als ik met een petel uitzette, dan blijft hij niet draaien, versta je? Dus doe ik dat dan zo, en toen ga ik aan mijn kust, doe ik toen een klein toertje. En toen is het water er ook uit bij. Kijk, de fles nog een beetje square doen. Als je er nog gedacht hebt voor een update te doen aan die DAX, en weg moet je dat zeker uit weten, ja. Tips en tricks, dat is ons van welkom van. Awesome. Ja, maar kan je er verzekeren, het is een beetje kotpu. Man. Oh. Hup, een beetje de zand proppen. Hey. Lekker het schuim. Ik heb de wielkasten. Oh, de harde douche. Hey. Zo. Hup, aan de andere kant van de zand. Ik heb al zijn pijnhassen voor een keer andere zand te kopen. Oh. Eigenlijk, ik vind dat als koning een speciale zand. Maar ik heb ook gehoord dat dat eerst eigenlijk geen goede zanden zijn, vanaf dat ik in het westen een box kan hebben, dat je zand eigenlijk gegroeid is. En wel, daar heb ik ook geen hoest in. Daar heb ik ook geen hoest in. Dus ik ga het er een keer allemaal moeten bekijken. Hopla, man. En ik was ook redelijk zot van een bananenzuiten, maar eigenlijk vind ik die zuiten ja, echt wel schoon. Hou van mijn vorige dag, weet wel nu waarmee dat mijn accident had. Nu ik een bananenzuiten steen en het soort dat ik schoon zie. Ja, ik heb er toen een accident mee gehad in een dag was per totaal. En nu heb ik dat hier en dat is een bruine zuit en ik vind dat er eigenlijk aan goed past bij mijn brommer. Oh ja, waarom niet die gasten, ja. Waarom zo haalt die en ding die niet nodig zijn, hè? Dat is een beetje nutteloos eigenlijk, hou. En nu gaan we nog een beetje inspijten, nee? Hopla. Hopla, en nu is dit voor hem af te drogen, nee? Ja. Wil je er even sluizen pakken, zeg? En wow, ik heb uit naar hola. Ik ga eerst met mijn neus snuiten, hè. Oh, man. Voilà, zeg, dat is wat ooit gebeurd. Het zou wel geen corona zijn, zeg je het. Hey, toch. Ja, ik wel jammer, joh. Anders zou ik een molotov een toertje gaan gereden met die corona. Oh, wat geen corona is, bedoel ik. En nu, zoals je ziet, maar een beetje meer bijnen, poef, aan de kant. Nee, ik kan betalen niet, hè. Vanaf dat je toen loopt zonder mondmasker, ja, goed, hè. Goed, zeg dan. Ik hou het gedrag eerst ook wel, mijn hobby is eigenlijk ook snowboard. En ja, dan is het ondertussen veel aan ons waar alleen dat ik naar die planken sta. Dat ik constant indoor gaan snowboarden daar ik kom. En ja, mag ik ook niet nu. Ik vind dat heel grote gezicht.
Oh, wat ik heb tegen, er staat daar een hele kostuum. Iedereen in handschoenen, een helm, een bug, want er is dit in de kop. We niet aan. Oh, ze zijn uit de piste. Dat zijn hun 10 man. 10 man uit de piste, hè? Nee, mag dat. Als je er een tip hebt, voor ik oh, vrouw er veel van, had ik een tour Harima in een dag gefilmd hadden. Ja, goed, al een probleem, hè. Maar hoe moet je dat aan doen als? Dan kijk ik geen GoPro, hè. En met een telefoon, oh, kijk ik wel met 2 handen, hè, moet je niet. Ik heb er ook een tegen de muur gepakt, waar dat echt wel één doet, hè. Eventjes een pauze kasten, ga jullie gaan zeggen, nee? Waar ik eens in de koffer open doen? Dat ga ik doen, zeg. Hopla. Hopla, kijk. Ja, dan kun je het nu beginnen met afdrogen. Man. Voilà ze gasten. Eerst een beetje opgedroogd. De rest gaat er al zo moeten vallen. We gaan er nog een hangst in. Wat ik zei, rond water druk te blijven. En zo doe ik dat. Hup nou. Staat zeker en neutraal. Ik check dat ons dan een keer aan. Zeker en neutraal staat wel hou. Ik ben hier droog dat ik aan mijn hangst dan pop en dat weg is. Ik ken dat het zo nog nooit tegenkomt. Ik weet ook niet wat dat met mijn vrouw dat gebeurt. En nu ook aan mijn hangst. Hoe je er vast, hè? Kan je er zeggen, nee, niet panikeren. Die sarisbussen die hier al zo boven te roken, nee, en die nu nog een beetje rokt, dat is geen probleem. Dat is eigenlijk hun, het water die in een ding zit, in een rap zit, die begint te verdampen. Dat is eigenlijk alleen maar waterdamp. De eerste keer ben ik wel heel in paniek. Ik zei, hop, verder, oké, zat er nu weer. Met een dak in de fik. Maar oei, sperk even al met mijn zat nog zit. Hopla. Dat is ook weer opgelost. De sarisbus was alweer veel, ja, want het water een beetje te spetter was. Voilà zeg. Ga je er eens aanpassen? Ga je nog het doen van dichten? Nu ga je moet kijken, als ik hier goed kunnen arrangeren. Oh ja, dit is hier met mijn nieuwe camera, gasten. Hola, we moeten goed kijken wat we moet filmen. Kijk zo gasten, nee ja, je kent hem ondertussen al in mijn dax. Jackie. Kijk zo, hij rokt nog een beetje met sarisbussen. Speciaal, hè? Nu ga ik kijken dat ik een vlogstiefvoet kan afsluiten. Ja, wacht, ik ga hem daar weer zetten. Want anders dat gaat toch niet uitkomen. Hopla.
Hopla, dat scherm hier openklappen zijn. Hallo camera, we zijn hier weer. Je kunt kijken nu dat dat spel nu scherp gesteld is of niet. Maar in elk geval, ik wil zeggen, Stefan bedankt voor het kijken naar de video. En tot de volgende keer gasten. Ik zeg het, tips en tricks moet je geven voor een keer een filmpje te maken als ik een toertje aan het rijden ben. Dat zou dik in orde zijn. Tot de volgende keer gasten.